vanmorgen rond 3 uur kregen wij een melding dat er brand zou zijn in het leegstaande schoolgebouw hier achter mij. De plaats aangekomen bleek te gaan om een uitslaande brand. We hebben direct vers opgeschaald naar een zeer grote brand. Het houdt in dat we de brand bestrijden met 4 tankautospuiten en 3 redvoertuigen. De brandweer verwacht hier nog zeker uren bezig te zijn met bluswerkzaamheden. De brand breidt zich uit via het dak. We proberen hem daarop tegen te houden. Op dit moment staat 2/3 van het pand staat in brand, dus we hopen het laatste deel te kunnen behouden. Daar zetten we nu ook volledig op in.